Vanmiddag hebben we een andere mijlpaal die we graag willen vieren en ondertekenen. Dat is namelijk de Memorandum of Understanding tussen Q-Reddits en het ministerie van Economische Ontwikkeling. Q-Reddits, dat zal de heer Groeneveld zo meteen uitleggen, maar het heeft alles te doen met credits. En als je de economie wilt ontwikkelen, is het heel belangrijk dat bedrijven op enig moment gebruik kunnen maken van beschikbaar kapitaal. Misschien zijn er goede ideeën, misschien zijn er innovatieve ideeën, we willen entrepreneurship promoveren, maar dat moet gepaard gaan met een stuk influx van kapitaal om die ideeën uiteindelijk werkelijkheid te maken in een businessmodel. Q-Reddits is daar bij uitstek toe uitgerust, waarbij financiering mogelijk wordt gemaakt voor het micro- en kleinbedrijf. Dit is een stuk, zeg maar, innovatie in financiering en we zijn zeer blij dat Q-Reddits zich bereid heeft gevonden om zich ook op Curaçao te vestigen. En hiermee kunnen wij een behoorlijke steun in de rug geven aan het micro- en kleinbedrijf voor het realiseren van verschillende innovatieve ideeën en plannen. Fijn dat we hier even bij elkaar mogen zijn om dit heugelijke moment te vieren. Credits is een non-profit organisatie uit Nederland. We zijn in Nederland 8 jaar bezig en we zijn daar inmiddels de grootste financier na de banken voor ondernemers. En wat we heel graag willen is om dat goede nieuws, want heel veel startende ondernemers in Nederland, maar ook op de eilanden krijgen eigenlijk weinig krediet meer van de banken. Wij willen heel graag ook op de eilanden start-ups mogelijk maken. En dat doen we niet alleen maar met krediet, maar dat doen we ook met coaching, met begeleiding, met e-learnings. We hebben allerlei dingen ontwikkeld voor startende ondernemers om een eigen bedrijf op een goede manier te starten.